parfum van de dag is vandaag Ari. Wij gaan nu naar Thailand toe, dus ik heb er wel zin in. En ik heb een lipstick op van MAC. En Velvet Teddy is dit. En ja, ik heb eigenlijk niet echt oogschaduw opgedaan. Ik heb één kleurtje oogschaduw opgedaan, omdat ik heel snel moest. En wat highlighter en zo. Dus wij gaan nu naar Thailand en ik heb er heel veel zin in. Weet je wat echt leuk is? Dan loop je zo zeg maar hier vanuit de deur van de hal en dan loop je zo en dan zie je opeens zo'n kerstboom. Het is gewoon zo leuk en zo mooi. Die mooie lampjes. Ja, ik ben heel erg blij met hoe de kerstboom is geworden. We hebben vooral een hele mooie rode kerstboom en hier met deze stokjes ook wat wit erin en dat vinden wij ook altijd heel erg mooi. En ik vind een gouden boom ook altijd heel erg mooi. Maar rood is gewoon ook heel erg in de kerstsfeer, zeg maar. Maar door die lampjes wordt het ook al wel een beetje goudachtig. Dus ik vind het mooi. Mama, waarom staat daar Happy Summer? Ja, iedere keer. Happy Summer. Ah. Oh. Lief. Wow. Ja, wat is dat hier? Ja, die is ook kleiner. Ja, heel klein, hè? Ja. Dat is wel leuk. Wel leuk, hè?
ook door. En echt heel mooi. Welkom. Wij zitten nu weer in de auto en wij gaan nu weer naar huis. En het was heel erg leuk. En we hebben ook een lekkere oliebol. Dus die gaan we nu lekker opeten. En ik heb er heel veel zin in. En het was super gezellig. Ik heb geen idee of mijn mond er helemaal onder zit. Ja, een klein beetje. Maar niet echt heel erg veel. Maar het is echt heel koud. Het is 3 graden. Maar het is gewoon heel koud zo. Ja, maar deze oliebollen... Die komen dus van Thailand en dit is allemaal niet gesponsord of zo. Die zijn echt heel lekker. Oh, I love oliebol. Dit is de tweede oliebol van het... Ja, van... Ja, in een van mijn vorige vlogs. Nou, al een hele tijd alweer geleden. Toen had ik de eerste oliebol. Staat wel even nu in Ichi of zo. Maar ja, ik hoop dat jullie dit ook leuk vonden. Zo met het Thailand stukje. En alles wat ik heb gevlogd. Dus ik hoop dat het een leuke vlog is geworden. En ik hoop dat jullie ervan hebben genoten. Zet even in de reacties. En hier staat wel een poll of je het leuk vond om allemaal van die kerstfeerdingetjes mee te maken en zo. Ja, ik vond het in ieder geval erg leuk. En dan gaan wij nu zo lekker weer naar huis rijden. Mijn moeder is nog eventjes zo'n karretje weg aan het brengen. Of net terug aan het brengen. Ik heb ook een beetje een rode neus. En ja, love it. Dus ja, en het is nu lekker weekend. En ik vind het al erg fijn dat het lekker weekend is. Dus toppie. En wij gaan nu lekker, laten we de radio aan doen. Yeah. Oké, het is nu. Dus even kijken, het is bijna 8 uur. En ik ben nog niet helemaal zeker alsof ik de Voice ga kijken. Ja, ik zal nog wel eventjes kijken. Maar... Ja, het is iets heel erg vervelends. Want ik krijg dus een beetje last van mijn keel. Een beetje een soort van, niet zo'n slijmbrok, maar een soort brok in je keel. En het is zo vervelend. En ik zit daar nu echt niet op te wachten. Want morgen dan ben ik dus 1 jaar schoon. En dan wil je dat gewoon niet, zeg maar. Maar ja, ik ga toch gewoon mijn feestje houden, ondanks dat ik pijn heb en zo. En zoals je ziet, heb ik mijn lampjes aan, mijn mooie kerstlampjes. En ik ben er nog steeds super blij mee. Ik vind dat het echt zo gezellig staan. Het staat gewoon echt super leuk. En ja, I love it very much. Ik denk trouwens dat ik dus ja, misschien wel in plaats van The Voice ga kijken alvast deze vlog een beetje ga editen. Nou ja, morgen komt er ook niks van. Want dan ga ik 's ochtends nog eventjes wat boodschappen doen met mijn moeder. Wat hapjes halen en zo en drinken. Dus ja, en ik ga dan me aankleden en klaarmaken en zo. En ja, meestal duurt het wel bij mij een tijdje als ik het zeg maar mooi wil opmaken en zo. Dus ik heb daar eigenlijk niet zoveel tijd voor. En anders zit ik helemaal in de stress en zo. Dus ik denk dat ik dat straks even ga doen. En als ik dan straks toch wel hier zit, zeg maar, dan ga ik ook eventjes die lampjes doen. Want zoals je ziet heb ik het bureau mooi opgeruimd en nu zit ze weer netjes uit. Dus... Daar ben ik wel blij mee dat het nu weer wat mooier is. En ik wil dus heel graag nog een special hebben, zeg maar. En dan misschien wil ik iets doen met allemaal van die wat beelden, zeg maar. Van hoe ik eruit zag en zo. Ik weet nog niet helemaal wat er misschien, ja, wat dan echt een leuk ideetje is voor als special. Misschien kan ik sommige mensen nog even wat vragen voor ideetjes. Maar het lijkt me wel erg leuk. En dat ik dat zo meteen ga even doen. En ik hoop dat ik snel wat beter ben. Want als je begint ziek te voelen, dan voel je ook direct echt down, weet je wel. En dat haat ik zo erg. I hate it. Dus ja, en ik ga zo ook even lekker mijn make-up eraf doen en zo.
Dus het is nu al een hele tijd later. En ik heb toch al de Voice gekeken. En uiteindelijk was het heel erg gezellig en leuk en zo. En ja, maar het is nu wel even een dingetje. Want ik moet dus nog wel en dus een special maken. Het is nu 11 uur. Dus ik ga denk ik iets om 12 uur of zo slapen. Of kwart over 12 of zo. En dan ga ik hierbij afsluiten. Dus heb je ook zin in de vlog van morgen? Doe dan een bladempje omhoog. En laat het me zeker weten of je zin in de vlog van morgen hebt. Ik hoop wel echt te gaan vloggen en zo. Maar dat gaat vast wel lukken. En ja, dan zie ik jullie morgen bij een nieuwe vlog. Doei!